binnen saberen, maar we zijn in één woord. Uloba gemak, ulop. Alles aan ons wakker komen doen. Ik heb samen tegen bepaalde dingen. Ik ga even. Meneer Vismale, mensen komen ook. Middag ook bij dat voor Aaron samen praten gratis. Middag regering boten nooit praten ook gratis. Regering en samen toch niet praten zo. Natuurlijk ja, want toe uitzondering van mensen met een beperkte jongen of zo. Maar het is maar loba gratis. Dit is maar loba gratis. If you have one grown, you begin aan je familie. En sinds je klaar was, je straalt voorbij het piece maar je moet moeite maken. Is dit afsluitend, is dit de boodschap die Suriname meekrijgt van 1 voor 12? We moeten opstaan en zelfstandig worden, we moeten niet afhankelijk blijven.